Goedemorgen, het is zaterdag. En we zijn aan het gamen. En we zijn aan het gamen. Er is zo'n Disney spel, die is zo leuk. Zo'n Disney walkthrough loop. Het is echt geweldig. Mila kan het ook zeggen. Ja, die gaat met de joystick spelen, wat echt heel cute is. Ik ben papa. Ze zegt sinds kort noemt ze mij papa en Gregor mama. Wat? Kijk, en dan gaat ze ook gamen. Wil jij ook doen? Loop. Ja, dat knopje vind jij ineens het leukst. Maar kijk, dan kan je zo door Disney lopen. Wat stond er? Breng het bakje naar de hupplepuk. Ja, je moet de bak grijpen, moet ik even naar Assepoester. Wij zijn lekker aan het ontbijten. Met van alles. Fruit, sapje. Broodje. Croissantje voor ons croissantje. Hier zijn niks aan het spelen met stickers. Opvallend, als je vraagt... Welke sticker wil je gebruiken? Kijk, welke wil je? Wil ze dus eigenlijk alleen maar die kleintjes gebruiken? Die? Ja. Ze kan nog niet zelf eraf pulken. Ze kan wel het plakken op een hoopje, zoals je ziet. Hij zit volgens mij al bijna vast. Ja, nee, die zit er wel echt vast. Ja, goed gedaan. Die nog even aandrukken, zo. Zo. Nieuwe sticker? Ja. Maar dat doet me denken aan vroeger, als je dan zo'n stickervel had met mooie prinsessen. Ja, maar je had, ja, ik had een heel stickerboek. Ik vond het leuk. Dat was toen ik in het onderwijs werkte, verzamelde ik stickers en zo. Maar als kind, gewoon ook trouwens, wil je dan niet de mooie stickers gebruiken? Dat je denkt, dat vind ik zonde, ga ik bewaren en vervolgens gebruik ik ze nooit. In het bloemetje. Nou, ik heb het ook met mijn planner stickers. Zelfs mijn eigen planner stickers, die ik toch echt gewoon... in overvloed heb, zeg maar. Ja. Oh, hij moet precies in het midden, schat. Ja, dit is goed, dit is mooi. We hebben lekker dit ziet er echt vreselijk uit, maar dit is een omelet met broccoli en nog een paar dingen zoals frittata is het. Mevrouwtje heeft hier een broodje met avocado en ei. En Foef heeft de Jamaican Chuck Norris. Mm-hmm. We gaan de valreep voordat het donker is nog heel even naar buiten, want ik ben al dagen niet naar buiten geweest. Kom maar, schat. Oké, wij zijn weer thuis. Ik heb dus serieus een probleem met naar buiten gaan. Als in, ik krijg altijd paniek en stress. Omdat ik dan denk, oh my god, allemaal dingen die mee moeten. Een sjaal, wanten, een jas moet ik pakken. Ik moet de schoentjes pakken. Ik word altijd helemaal gestrest en alles. En het is een terugkerend probleem. Want ik herken het heel erg van toen wij heel veel reizen. Inpakken voor vakantie. Altijd, zeg maar, inpakken vind ik super stressvol. En I know, je kan alles kant en klaar hebben liggen. Maar dan nog... Dus ik had nu bedacht om met die bakjes van Hema hier wat mee te doen. Maar ik ga niet hier zitten, dat vind ik rommelig. Maar ik heb nu hier mutsen, dus voor ons drieën. Sjalen, dat is meer dan in een bakje past. Dit zijn wanten en dit zijn sokken en een paar schoentjes voor Mila. En ik denk dat ik die in het kastje zit kijken of dit werkt. Want ik moet het gewoon in een soort van mini-steps doen. Anders komt het niet aan. Ik ging dus mijn hartslag meten. Gregor was nog even aan het douchen en toen was ik haar aan het klaarmaken om naar buiten te gaan, zeg maar. Hoe hard ging maar toch? 146 of zo. Mm-hmm. Gewoon van de stress. Het is echt... Ik weet niet wat dat is. I don't know. Oh, wat een dag. Het is zaterdag en we hebben gewoon de hele avond al... We hebben het over strategieën en online dingen en workstuffs. Maar het is gewoon... Ik kan daar helemaal in verzuipen in dat soort dingen, omdat ik het gewoon zo interessant vind. Dus ja, ik... I don't know. So much stuff. Mijn brein gaat dan allemaal nieuwe dingen bedenken en zo. Ik moet soms echt mezelf tegenhouden met... Dan heb ik nieuwe ideeën en dan ga ik dat weer doen en zo. En oh. Ja, en vandaag is die cricket video ook live. Die echt, daar zit zoveel werk in. Ik vind het zo leuk. Ik vind DIY gewoon echt heel leuk. Ik denk dat het echt een soort van de... Het is zo oldschool beauty blogs, maar het is gewoon oldschool me ook. Dus. Wij gaan zo naar bed. Gezicht gedaan, tanden gepoetst. Maar guys, wij hebben toch die open haard. Er komt dus warmte vanaf. Ja, nu wel. Ja, er komt warmte vanaf. Maar, nee, maar hier voel ik het niet. Het is dus... Voel je daar nu niks? Nou ja, heel klein beetje. Het is dus enkel aan deze kant, maar dat hoort dus bij dit ding. Dat je aan één kant... Ja, ik had het zwarte erboven. Wat, hier? Oh ja, oh, dat is wel heel heet. Maar blijkbaar hoort dat gewoon wel bij dit model. Dat je... Oké, het is hier wel een beetje warm, maar het is daar super warm. Maar echt, of al spots in de house waar je warmte niet nodig hebt, is het hier. Dat gaat toch gewoon rechtstreeks naar boven.
En straks, als we hier een glazen wand hebben, is het helemaal erg. Want dan is het zeg maar tegen die glazen wand aan. Ja. Dus, ach, maar ja, je kan het ook niet veranderen of zo, want dat is gewoon hoe het is bij dit ding. Maar ik dacht dat hij dus rondom warm zou worden, maar ja, niet dus. Kijk, uiteindelijk is de hele ruimte warm nu. Als in, we hebben nu al een tijdje met warmte aan, voor het eerst eigenlijk. Maar, ja. Oh, wel. Verder hebben we gewoon vloerverwarming overal, dus dat is wel chill. Oké, ik ga de vlog afzetten. We gaan slapen. Wel trusten, bedankt voor het kijken. Tot morgen. Bye.